Een heel goede avond. Vandaag beginnen we aan een nieuw seizoen historisch. Met een luik over de Tweede Wereldoorlog. Begin juni is overal in Europa met luister het keerpunt in die oorlog herdacht. D-Day. Het was op 6 juni, precies 60 jaar geleden, dat de geallieerden landden in Normandië. Maar met hun verrassingsaanval was de bevrijding van Europa nog lang geen feit. In de plaats van de 3 weken die ervoor uitgetrokken waren, duurden de gevechten langs de Normandische kusten ruim 2 maanden. Pas op 21 augustus lag de weg naar Parijs echt open. En nog eens 2 weken later, op 3 september, trokken Britse troepen eindelijk Brussel binnen. Op 5 september vierden ook de Antwerpenaren een dol bevrijdingsfeest. Schepen kregen pas vrije toegang tot de Antwerpse haven begin november. Want de Duitsers bleven de Scheldeoevers, Zeeuws-Vlaanderen en een paar Vlaamse kustgemeentes tot dan koppig verdedigen. En de bevrijding van ons land duurde trouwens niet alleen veel langer dan aangenomen wordt. Ze begon ook veel vroeger. Zo voerden de Amerikanen in de aanloop naar D-Day luchtbombardementen uit op fabrieken en stations, die ook veel burgerslachtoffers gekost hebben. En over het grote verhaal van de bevrijding van België gaat de volgende historie. Het is maandag 4 september 1944. Brussel staat op zijn kop. De stad is net bevrijd na 4 jaar Duitse bezetting. Britse en Belgische militairen beleven de dag van hun leven. We should advance. And the headquarters said, what's holding the advance up? And the reply they got was, we can't find any soldiers. The civilians have took them all into the house. Ik heb ook een meisje ontmoet dat zeer enthousiast was. En toen ze dicht bij mij kwam en ze zag op mijn schouder Belgium staan, oh, dan is ze weg. Het moest een Engelsman zijn. Iedereen wou een Brit bij zich thuis hebben, moet ik zeggen. Ze waren zodanig blij dat de Duitsers weg waren. Hè. En iedereen was zo blij. De Britse en Belgische militairen die door de Brusselaars worden toegejuicht, vormen maar een kleine voorhoede van het geallieerde leger dat over een breed front vanuit Frankrijk oprukt naar de Duitse grens. De oorlog is nog lang niet gedaan. Zelfs de bevrijding van België is verre van voltooid. Maar dat kan de feestvreugde op die historische 4e september niet bederven. Twee jaar eerder geloofden veel Belgen nog altijd dat Duitsland de grenzen in Europa definitief verlegd had en dat de bezetting zou uitdraaien op een of andere diplomatieke regeling. De oorlog kennen ze alleen van het bioscoopjournaal. Vindt u terug wat de cameraman van de actualiteiten zo wat overal over de aardbol in het verlopen jaar voor u filmde. In de herfst van 1942 begint de tijd te keren. De geallieerden lanceren operatie Torch. Britse en Amerikaanse troepen landen op de kust van Marokko en Algerije en brengen die gebieden onder hun controle. Operatie Torch is de eerste grote opdracht voor een weinig bekende Amerikaanse stafofficier, generaal Dwight Eisenhower. Nog dichter bij huis is er ook beweging. De Amerikanen beginnen de Britten bij te staan bij hun luchtbombardementen. Om te beginnen zijn ze vooral actief boven delen van bezet Europa. Ze mikken op doelen in Frankrijk, Nederland en België. Op 5 april 1943 is het doelwit een atelier voor vliegtuigmotoren in het Antwerpse. De aanval wordt door Duitse jagers verstoord. Het bommetapijt van de Amerikaanse piloten komt neer op het centrum van Mortsel. Het resultaat is een catastrofe. In Mortsel sterven bijna 1000 mensen onder de Amerikaanse bommen. Onder hen 200 kinderen.
En mijn eerste indruk was een moeder met twee kindertjes. En dat kleinste van de twee lag nog aan de borst en dat had een tijpel niet losgelaten. Hè. En die hadden ze van onder de puinen naast de weg gelegd. En wij moesten met een brancard die mensen opladen en naar het mortuarium brengen. En dan zei die een postduiverste of die een dingstuiverste, dat was die een man van Mörtsel, er zijn nog kinderen laagjes op het kerkhof in een grafkapel gelegd en die moeten we ook naar het mortuarium doen. En dat waren zo'n 12-tal kinderen. En als die op hun plaats waren, dan heb ik gevraagd dat ik naar huis mocht gaan. En dan ruik alles naar dood, proefde alles naar dood. Daar heb ik even wel een knoop van gekregen van die kinderen. De ramp in Mörtsel brengt de oorlog ineens heel dichtbij, met één vernietigende klap. Mörtsel is het tragische, bloedige voorspel van de bevrijding van België. De Belgen zijn niet helemaal aan hun lot overgelaten. Ze hebben een regering in ballingschap in Londen. Die krijgt een krachtige stem, dankzij een zender in Congo. De cette terre belge africaine seront répandues chaque jour au nom de la Belgique souveraine des paroles d'affection et d'encouragement à ceux qui souffrent et qui luttent surtout en pays occupés. In Engeland begint zich ook een klein Belgisch legertje te vormen. De groep zal bekend worden als de Brigade Piron, genoemd naar haar belangrijkste bevelhebber. De Brigade Piron bestaat uit vrijwilligers en dienstplichtige vluchtelingen. Ik ben dus binnengeroepen in 43, augustus 43. Hè? En al die jongens dus, waren we met een 100-tal ongeveer, hè? Dat hebben ze dus die opgericht. En de officieren waren dus officieren die voor de oorlog, of binnen de oorlog ook, maar ze niet geweest waren. Hè? De kern van de brigade is een infanterie-eenheid. Ja, wij waren voorbereid op de aanval te voet. Met artilleriesteun, daar werd op geoefend. Bijzonder in de laatste maanden waren wij voortdurend in schietterreinen waar artillerievuur toegelaten werd met echte projectielen dus, echt geschut. En daar, wij waren op voorbereid om zo dicht mogelijk bij de artilleriebarrage, dus te plakken. De Belgen zijn niet de enigen die een leger in ballingschap uitbouwen. Ook de Polen zijn daar volop mee bezig. Niet alleen Poolse vluchtelingen melden zich, maar ook immigranten uit de hele diaspora. Daar kwamen er met veel jongens van Argentinië, Brazilië, Amerika. Die kwamen ons bij te voegen. En zo ontstonden, moet ik zeggen, twee korpsen. De Polen zijn talrijk genoeg om verschillende eenheden te vormen. Het bekendst wordt de eerste tankdivisie, die 15.000 man sterk is. Generaal Montgomery belooft dat ze zal ingezet worden bij de invasie van het vasteland. En ik wil u allemaal weten dat de Polish forces, de Polish armored division, hier nu, is going to fight with me. I'm going to take this division with me. En together, you and I, we will kill the Germans. De geallieerde legers rukken verderop in het gebied rond de Middellandse Zee. Sicilië wordt bevrijd, de aanval tegen Italië ingezet. Generaal Eisenhower weet dat hij Duitsland niet kan verslaan langs de omweg van de Middellandse Zee. Hij zal op de Atlantische kust moeten toeslaan met een massale invasie. Maar daarvoor is de tijd nog niet rijp. De Duitsers weten dat de vijand uit zee zal komen. En ze bouwen de Atlantische kust uit tot een reusachtige wal, van Noorwegen tot Frankrijk. Ook de Vlaamse kust maakt er deel van uit. Het strand was voor ons verboden gebied. Dus de ganse omheining van de vissershaven en de haven was omheind, afgesloten. Er was daar constante bewaking. Er waren speciale entrees inhouden. Waar niemand anders bij kon of je moest een Schengen hebben. Want de ganse Belgische kust was in feite een verboden gebied. Wij mochten maar 5 kilometer ver gaan
Als ik naar, bijvoorbeeld als kind, als 15-jarige, naar Blankenberg wou, moest ik een scheen hebben om naar Blankenberg te gaan. Naar Geest mochten we komen, maar verder dan 5 kilometer was niet toegelaten. De invasie van Europa moet de grootste operatie uit de militaire geschiedenis worden. Eisenhower neemt zijn tijd om de middelen te verzamelen. Einde 1943 waren wij in de garnizoen in de streek van Dover. Al die wegen daar, en die wegen zijn over het algemeen smal, die stonden vol met tanks, met artilleriestukken. Dat was een opeenhoping van grote middelen. En die stonden daar zonder bewaking. Maar overal waar we gingen, zagen we die tanks, die voertuigen van alle soorten makelij. Dat gaf u wel een beetje moed om het Fort Europa tegemoet te gaan. Hè? Een deel van de voorbereiding bestaat uit vernielingswerk. In de lente van 1944 beginnen Amerikaanse bommenwerpers systematisch spoorwegen en stations in bezet Europa te vernietigen. Om de Duitsers geen aanwijzingen te geven over een mogelijke invasiezone, bombarderen ze zeer breed. De Belgen worden daarvoor gewaarschuwd vanuit Londen. De Belgische regering werd er zo pas door de Britse en Amerikaanse regeringen op de hoogte van gesteld dat de geallieerde luchtmacht in België gaat aanvangen met het stelselmatige bombardement van de volgende nijverheidstakken. Fabrieken voor autowagens, fabrieken voor duikbootstukken, fabrieken voor locomotieven en werkplaatsen voor hun reparatie. Het Transportation Plan werd opgesteld in het vooruitzicht van de landing. Men wist immers dat de troepen aan de Kanaalkust ongeveer 100 treinstellen nodig hadden aan bevoorrading. Het was dus normaal dat men dacht, als we die bevoorrading stremmen, zal de Duitse weerstand breken. Kortrijk is een van de Belgische steden die het zwaar te verduren krijgen. Eén bombardement volstaat niet. Het bombardement van 26 maart was feitelijk een mislukking. Er vielen zowat 5% van de bommen op de sporen, de rest viel ernaast. En het rangeerstation was niet vernield. Men heeft dus moeten een nieuw bombardement doen. Uiteindelijk zal de stad 3 bommentapijten over zich heen krijgen. Haar oude hart gaat op in rook. De historische kern werd inderdaad grondig vernield. De marktplaats met de oudste gebouwen, de Onze Lieve Vrouwenkerk. De lakenallen zijn verdwenen, uitgebrand. De oude Jesuitenkerk is totaal uitgebrand. Wie het kan, verlaat de stad om op het platteland te gaan wonen. De scholen worden gesloten. Het werd een soort spookstad. Er bleven nog mensen in de stad. Men had comité's gevormd om in de wijken 's nachts controle te doen en zo meer. Was hier een gezin 5 kinderen dood? Dan kun je dan niet zeggen bravo. En als je dan de stad beziet en de 5 à 10% van de bommen op de sporen en de rest ernaast, dan kunt je niet zeggen bravo. Kortrijk is niet de enige Belgische stad die geofferd wordt voor de bevrijding. Onder andere ook Gent, Mechelen, Vilvoorde, Hasselt, Namen en Charleroi delen in de klappen. Alleen het stadsbestuur van Leuven heeft nog de moed en de energie om een hele film te bestellen over de bomschade. Alles bijeen sterven 10.000 Belgen onder de geallieerde bommen. Dat is nog relatief weinig. De mensen hebben snel leren leven met het luchtalarm en de schuilkelders.
Op 6 juni 1944 is het eindelijk zover. Het is D-Day, de eerste dag van operatie Overlord. Een reusachtige armada brengt de geallieerde soldaten naar 5 stranden in Normandië. De prijs in mensenlevens is hoog, maar de geallieerden slagen erin om de 5 stranden uit te bouwen tot bruggenhoofden en zwaar materieel aan land te brengen. I landed on the 10th of June in, I think it was Sword Beach. I'm not sure, because when we landed we were told there's only dead men on the beaches. You had to get off the beaches. So we got off the beaches as fast as we could to get inland. We were heavy armor, eh? The infantry had stabilized positions before we could come in. Eh? Had to take enough ground so the armor could come in. De invasie verloopt zeer moeizaam. De geallieerden raken moeilijk weg van hun bruggenhoofden. Onder andere het Normandische landschap is een spelbreker. It's orchards and very close country. Small hedges, hedgerows. So at the back of each of these was mostly, and many times, were German infantry, men with Panzerfaust. And they could knock a tank out. Hoe moeizaam de invasie ook verloopt, ze is een geweldige morele steun voor het verzet dat zijn activiteiten ook in België opdrijft. De bevolking raakt ook vrij goed geïnformeerd. Wij wisten iedere dag hoe ver dat zij waren. Wij wisten dat iedere dag. Het nieuws van de invasie wekt overspannen verwachtingen. Veel mensen denken dat de bevrijding nog maar een kwestie van enkele weken is. Wij vonden dat dat te lang duurde. En de nervositeit bracht ook ongemakken mee, allerhande. Er waren mensen die vluchten. Er waren meer en meer opeisingen. De paarden werden opgeëist. De zonen en de dochters werden opgeëist om voor de Duitsers te gaan werken en zo meer. De kleinere eenheden, zoals de Poolse divisie en de Belgische brigade Piron, zijn nog altijd in Engeland. Ze zijn niet opgeroepen voor D-Day. Ja, op D-Day waren we teleurgesteld. Want we dachten toen ja, dat die hoop van, laten we zeggen, te kunnen strijden voor België en de bevrijding van België, dat die hoop dus vervlogen zal zijn. Wij hadden allemaal gedacht, hey, we gaan hier misschien naar Brussel moeten komen om de parade te doen. Maar van verte hadden we nooit gedacht dat we zouden moeten verten. Wij in Genie, hè? Dat is mijn gedachte. Natuurlijk, de infanterie had andere gedachten daarover. Hè? Pas 2 maanden na D-Day mag de Poolse tankdivisie eindelijk vertrekken. Haar doel reikt verder dan dat van Eisenhower. Gewone soldaten die normaal op de buurt zeggen bij overtocht van kanalen. Met 14 dagen zijn we in Warschau. Natuurlijk, dat was een beetje overdreven, maar dat was de pern, de gist van soldaat van divisie. Dat was bereid met hamer door te gaan om zo snel mogelijk in Polen terug te zijn. Een paar dagen na de Polen vertrekken ook de Belgen van de brigade Piron naar Frankrijk. Luisteraars. Eerst een tijding die ons met trots vervult. Onze eigen jongens, onze soldaten van de landmacht, staan in de strijd, samen met hun Britse, Canadese, Amerikaanse, Franse, Poolse en Nederlandse kameraden. De Belgen nemen stellingen over. De Polen moeten meteen mee in de aanval. Dat front was zeer dicht. Wanneer wij zijn vertrokken, 8e. Augustus, dat was ongeveer 2 kilometer ten westen van Caen, was reeds niemandsland. Dat waren de Duitsers. Maar de situatie was reeds zo gestabiliseerd dat er bevoorrading was kunnen landen, ammunitie was kunnen landen en wij weer kunnen landen. Omdat, zonder onze panzerregimenten en artillerie zouden wij verder niet kunnen gaan. Rond Falaise wordt een beslissende slag gestreden. De Polen spelen er een belangrijke rol.
Wij wisten dat een Duitse trachten massaal ontvluchten van de zaak die was gevormd door de ene kant Amerikanen, langs de andere Canadezen en Engelsen. En die trachten de innerste uitweg, de kanten van Falaise en Montormel, ontvluchten van de zaak. En van de zaak te sloten, daar waren onze divisie toebedeeld. En we hebben die zaak gesloten. De slag van Falaise is een van de bloedigste gevechten van de bevrijdingsoorlog. Een heel Duits leger wordt er vernietigd. Dat was de worst. En stonk. Smell, the beasts, soldiers, that was in the summer, eh? They quickly started to decompose, eh? Then it was a hard fight at Falaise. That was it, the massacre was later, unbelievable. De bloed was echt staan, maar natuurlijk niet alleen van de mensen. Omdat wij hadden er viele trossen van de Duitsers ook op de paarden gehad. Zo, dat was alles. Deze waren volledig doodgeschoten, nee, uiteengeschoten. Zodat in sommige plaatsen, op 20e, had u gezien plassen bloed liggen. Na de gevechten rond Falaise breekt het front. Frankrijk ligt ineens open voor de geallieerden. De belangrijkste vijanden worden nu de lange aanvoerlijnen en de vermoeidheid. Eisenhower kiest voor een breed front over heel Frankrijk. Dat is strategie, maar ook diplomatie. Want zo kan geen enkele generaal een heldenrol spelen. Op 25 augustus kan Parijs zijn bevrijding al vieren. De geallieerden laten de eer aan een Franse eenheid. Een kwestie van public relations. Rond deze tijd wordt ook de Belgische brigade Piron vooruitgestuurd. De brigade is actief in de streek van de Normandische kust tussen het kanaal van de Orne en de Seine. De Belgen bevrijden een reeks kleinere badsteden en vissershavens. Er zijn dus tussen het Ornekanaal en de Seine zijn er drie waterlopen. En die zijn tamelijk diep. En de Duitsers deden wat ze konden. En 's nachts, na hevig vuur en acties, trokken ze zich terug tot de volgende waterloop. En vielen we dus in een gat. En dan moest ik terug uit beginnen. Dus oprukken, contact zoeken met de vijand. Totdat je aan de volgende waterloop kwam. En daar had je terug je neus tegen de muur. Daar wouden ze niet opgeven. Aan de Seine waren de Duitsers absoluut samengeperst. En ze konden niet vlug genoeg over de Seine. Er waren geen bruggen meer. En uit de lucht, de moskito's, bijzonder de moskito's, die deden daar naar hartelust al hetgeen ze konden doen. Dat was één vernieling van mensen, van paarden, van materiaal, van alles. Het stonk er als de pest en daar moesten wij door. Het was zeer indrukwekkend om daar door te... Daar kon je moeilijk door ragen zonder werkelijk te walgen van hetgeen daar allemaal gebeurd was. De brigade Piron wordt met vlotten over de Seine geholpen. Het is de bedoeling dat de eenheid de Britten zal bijstaan in de aanval op Le Havre, de stad op de rechteroever van de Seine-monding. Maar in de buurt van Le Havre krijgt de brigade een onverwacht bevel. Ze moet rechtsomkeer maken en zo snel mogelijk naar de Belgische grens rijden.
Een Britse eenheid staat op het punt om België binnen te vallen. De brigade mag mee in haar zog. Ja, dat was een rally. Dat hals over kop. Mijn chauffeur was kapot. Ik heb moeten zingen om hem wakker te houden. En iedereen was in dezelfde... Maar iedereen had de moed erop. Het moest nu toch tot in Brussel geraken. Eerst een dag en nacht gereden, dan kreeg ik mijn bericht. Voilà, door dat even kostuum nam ik om Brussel te bevrijden. This is the BBC Home Service. Good morning, everybody. Here is the first news for today, Sunday, September the 3rd, read by Frederick Allen. The fifth anniversary of our entry into the war opens with more news of German defeats in the west, east and south. The Belgian frontier has now been crossed by two allied spearheads. Op zondag 3 september bereiken de Belgen het grensplaatsje Rongy in Henegouwen. Sommige mannen zetten voor het eerst in 4 jaar voet op eigen bodem. Het is dankzij de Engelsen dat we in België geraakt zijn. Hè? De guards hebben ons meegenomen, we hebben niet moeten strijden. Maar we waren toch de officiële, laten we zeggen, begeleiding van de guards met infanterie. Dat was onze rol. Het Duitse leger is volledig uiteengeslagen en op drift. Soldaten en officieren proberen zich te redden met al wat rijdt. In Noord-Frankrijk hebben ze talrijke boerenkarren in beslag genomen. Die chokken nu in een lange stoet naar de Duitse grens. Nog voor de laatste Duitsers de hoofdstad verlaten hebben, grijpt het volk van Brussel zijn kans. De kelders van het Justitiepaleis worden geplunderd. De Brusselaars vinden er merkwaardige schatten. Even later verbranden de Duitsers hun archieven in het Justitiepaleis. Het gebouw brandt mee. Nu tonen de Brusselaars hun betere kant. Vrijwilligers redden een deel van de inboedel. In de vooravond van 3 september rijdt de Britse voorhoede de rand van Brussel binnen. Niemand heeft de mannen zo vroeg verwacht. Maar het nieuws verspreidt zich bliksemsnel en de stad wordt gek. De doodvermoeide mannen worden uit hun voertuigen gesleurd. Albert was een van die mannen. Die is uit een jeep getrokken. De beenhouwer daar recht over ons sprongde. En ik sprak een beetje Engels. En die een beenhouwer is bij mij gekomen. Hier is een Engelsman voor u. Ik zeg maar, spreek daarmee Engels. En ik heb een beetje gesproken, een klein beetje gesproken. En ze zijn binnengekomen bij ons. We hebben die jongens eten gegeven en laten een beetje wassen, want die waren heel, heel vuil, ja. Al die soldaten kregen eten en drinken en champagne en geus, wat allemaal nog in de kelder. Dat was verschrikkelijk. Allemaal was zo blij dat... Dat de Duitser weg was, dat de bevrijding eindelijk gekomen was. Hè. Maar de oorlog was niet gedaan. En ik ben met mijn moeder gegaan en ik heb haar gezegd... Die soldaat, als die terugkomt, die wil ik. En mijn moeder zegt, jij bent zot, je kent hem nu. Natuurlijk, hè. Maar ik heb gezegd, je zult zien. En het is zo geweest. Hoor. Een dag na de Britse voorhoede arriveren de Belgen van de brigade Piron in Brussel. Kolonel Piron wordt onthaald op het stadhuis. Het feest is volmaakt, of toch bijna. Het enige wat ons tegen de borst gestoten heeft, is dat als we aankwamen in Brussel, hebben we overal verzetslui gezien in uniform. En die hadden ons kenteken op. En dat kenteken voor ons was heilig. Dat was de driehoek. En die had de regering in Londen reeds laten uitdelen aan de verzetslui. Terwijl Brussel feest viert, trekt een Britse eenheid door naar een stad die strategisch veel belangrijker is. Antwerpen met haar haven. We had run out of maps before crossing the Belgian frontier. And we were using maps taken from atlases or from books, diaries. We merely had a very general notion where Antwerp was.
I told my colonel I felt a little bit lost without maps, and he said, you simply follow the signposts to Antwerp. Tussen Brussel en Antwerpen ligt een dubbele barrière van water. We were driving up the Boomse Steenweg, and we saw in front of us the railway bridge, and we knew that beyond that was the canal bridge, and then the bridge over the Ruppel. I thought, the Germans are bound to defend Antwerp. It's one of the most important ports in Europe. And if they have any defense, they will defend the River Ruppel. It's a natural military obstacle. De Duitse verdediging stelt niets voor. Een verzetsman toont een binnenweg en de Britten zijn zo over de bruggen van Boom. De weg naar Antwerpen ligt open. Om het centrum van Antwerpen wordt wel nog wat gevochten, maar niet heel hard. De Duitse commandant van Antwerpen zal later verklaren dat hij geen zin had in slopingswerk. Het verzet heeft vooral de bevrijding van de haven goed voorbereid. En de installaties vallen zonder veel beschadiging in geallieerde handen. Ook dat was deels te danken aan de Duitse commandant die vernietigingsbevelen had genegeerd. Na en voor een deel tijdens de gevechten begint ook Antwerpen aan zijn grote bevrijdingsfeest. En net als in Brussel wordt er ook een aardig stukje geplunderd. De tijd van de afrekeningen is begonnen. Het Antwerpse verzet toont zich van zijn minst grootmoedige kant wanneer het zijn gevangenen onderbrengt in de Zoo. In Antwerpen zijn ook meer dan 6000 Duitsers krijgsgevangen gemaakt. Een last waar de Britten niet meteen weg mee weten. Terwijl de Britten doorstoten naar het noorden, zijn het Amerikaanse eenheden die Wallonië bevrijden. Het gebeurt even snel en schijnbaar moeiteloos als de bevrijding van Vlaanderen. Na een dikke week bereiken de eerste Amerikanen de Duitse grens. De Belgische regering in Londen vindt dat het tijd gekomen is om terug te keren. Op 8 september arriveert de ploeg van premier Pierlot in Evreux en laat zich naar Brussel rijden. Je me rappelle, j'ai raconté cela que un collaborateur précédait ce cortège en criant voilà le gouvernement. Et les gens étaient indifférents. On peut pas dire qu'ils étaient hostiles. On peut pas dire non plus qu'ils étaient chaleureux. C'était l'indifférence la plus totale et la plus complète. Et naturellement, tout ça nous a un peu surpris, un peu étonnés. C'est pas tout à fait comme ça que nous avions imaginé le retour. België wordt bevrijd door Britten, Amerikanen, Canadezen, maar ook door Polen. De tankdivisie van generaal Maciek trekt West-Vlaanderen binnen. De bevolking natuurlijk wist niet dat wij Polen waren. Wij dachten dat wij Tommies waren. Maar van het moment dat ze zeggen hier naar de Poland, we zeggen dat is misschien andere mannen zijn, dat zijn geen Tommies, ja. En de vriendschap naar ene kies, dat was zo spontaan, ja. En dat klikte ene kies tussen ons en bevolking, ja. Ik moet zeggen, wij waren daar als Schouwburgsterren of zoiets. Overal was gelachen, in de kleine, in de dorpen. Gelegenheid, muzikanten die spelen, mensen die dansen rond ons, zingen wij doen. De Polen zijn behoedzame bevrijders. De bevolking van steden als Ypres en Gent is hen daar heel dankbaar voor. We zeggen, we komen als bevrijder, maar niet als barbaren van die alles kapot schieten en alles plat mokken en door. Ja. Nee, dat was helemaal aan de mentaliteit tegen als we in Duitsland binnenkwamen. Want dan was geen pardon, ja. In het bevrijde land komt het politieke leven langzaam op gang. De volksvertegenwoordigers en de ministers melden zich weer in het parlement.
Maar er is ook een belangrijke afwezige. De troon van het koninkrijk is leeg. Koning Leopold III is door de Duitsers weggevoerd en verblijft als gevangene ergens in Saksen. Er is ook een nieuwkomer in de politiek, het gewapende verzet dat zijn wapens niet zomaar wil inleveren. Een paar weken na de terugkeer van de regering uit Londen legt de broer van koning Leopold, prins Karel, de eed af als regent. De snelle bevrijding van het grootste deel van Noord-Frankrijk en België zorgt voor spanningen in de geallieerde legerleiding. Eisenhower zweert nog altijd bij het brede front. Maar de Britse maarschalk Montgomery wil sneller gaan. Hij wil doorstoten naar het Ruhrgebied. Eisenhower staat toe dat Monty een grootse luchtlandingsoperatie opzet. Dat laat zich ook voelen in Belgisch Limburg, in het gebied bij het Albertkanaal. Daar heeft zich een massale troepenmacht verzameld, omdat de Duitsers een tijd lang hebben stand gehouden achter het kanaal. We used to wonder what was going off and what was happening. So often we were changing. We used to call it a spaghetti junction. The divisions were moving right and left through each other and round each other to get from there across to there and there to here. I don't know what was happening. Whether we had a mass of troops there and not enough space at one time, because eventually this all led up to Arnhem. Arnhem is een van de doelwitten van operatie Market Garden. Montgomery's poging om de geallieerden over de Rijnbruggen te helpen. Maar zijn grootste onderneming mislukt. Het Duitse verzet is onverwacht hevig en dodelijk. De Duitse nieuwslezer moet de werkelijkheid nauwelijks geweld aandoen om triomfantelijk te kunnen klinken. Für Sie ist die Operation Berlin, wie General Eisenhower dieses Unternehmen bezeichnet, zu Ende. Sie haben sich abermals damit abgefunden, dass der von Churchill für diese Tage festgesetzte Termin der deutschen Kapitulation nicht nur erneut auf unbestimmte Zeit vertagt werden musste, sondern niemals in Frage kommen wird. Montgomery schudt de verantwoordelijkheid voor de miserabele mislukking van zich af. Hij ziet geen reden om een stap opzij te zetten. Eisenhower doet er ook niet moeilijk over. Hij vindt in de mislukking wel het bewijs dat de strategie van het brede front de enige juiste is. Na de mislukking van Market Garden krijgt de geallieerde legerleiding weer oog voor België en de steken die ze daar in haar haast heeft laten vallen. De haven van Antwerpen is intact, maar ze kan niet gebruikt worden, omdat de Scheldemonding nog helemaal in Duitse handen is. Zelfs om de Antwerpse randgemeente Merksem, achter het Albertkanaal, moet tot begin oktober gevochten worden. De Scheldemonding moet dringend bevrijd worden. De klus wordt toevertrouwd aan de Canadezen. In het deels onder water gezette polderland rond Breskes begint een moeizaam gevecht. In geen ander stuk van Vlaanderen verloopt de bevrijding zo traag en kost ze zoveel mensenlevens als hier. Hitler heeft het gebied tussen het Leopoldkanaal en de Scheldeoever uitgeroepen tot een vesting die ten alle prijzen moet verdedigd worden. Op terugtrekken staat de doodstraf. De Canadezen hebben nog bijna een hele maand nodig om het gebied onder controle te krijgen. Veel burgers wonen er niet meer in deze streek. Maar voor de schaarse achterblijvers in de polders en in een paar kustgemeenten krijgt het woord bevrijding een heel andere klank dan in de rest van het land. Zeebrugge was volledig verlaten, hè? Eerst was op een gegeven ogenblik al volledig verlaten. In Duinbergen woonden hier nog een paar mensen en in Knokke zat dat allemaal samen getroept. Allemaal samen in hotels die leeg stonden. De polder wordt het graf van 800 Canadese soldaten. Pas op 3 november geeft het Duitse commando zich over in Knokke. Het allerlaatste stukje België dat bevrijd wordt, ligt in de haven van Zeebrugge. Zo
Ze kwamen dus vanuit de richting Knokke, over Heist. Hadden Knokke eerst gezuiverd, hadden dan Heist gezuiverd. Van eventuele Duitsers nog, die hier en daar nog verscholen zaten in hotels en zo maar. Door de Witte Brigade ook buiten gehaald. En dan zijn ze hier als laatste plekje. En dat is de eer die hen gebracht wordt. Maar nog kan de haven van Antwerpen niet gebruikt worden. De Duitsers hebben zich verschanst op Walcheren en beschieten van daaruit de Scheldemonding. Om Walcheren te bevrijden moeten de Canadezen het eiland zo goed als vernietigen. Ze bombarderen het dijkensysteem en vallen daarna de ondergelopen resten aan vanuit drie richtingen. Na een week intensieve beschietingen geven de laatste Duitsers zich eindelijk over. De Canadezen moeten nog drie weken mijnen ruimen. En dan kan het eerste geallieerde schip naar Antwerpen varen. De aanvoerlijnen van de geallieerde troepen zullen eindelijk kunnen ingekort worden. De bevrijding van België is nu volledig. Even toch. De Duitsers schrijven al een tragische epiloog. Maar dat is een andere historie. Volgende week wordt de 60ste verjaardag van de bevrijding van Breendonk herdacht. Breendonk was geen echt concentratiekamp, maar een auffanglage, een opvangkamp. 4 jaar lang moesten honderden gevangenen daar in onmenselijke omstandigheden honderdduizenden kubieke meters aarde afgraven om het fort te verfraaien. Die zinloze slavenarbeid had geen enkel nut voor de Duitse oorlogsmachine, maar had alleen tot doel de fysieke en vooral de morele uitputting van de gevangenen te verscherpen. Breendonk was verschrikkelijk, omdat het klein is. In Duitsland kon je wegsteken in de massa. Maar hier op de 6 kende iedereen. Ce qui m'a fait le plus mal, étant d'origine flamande, c'est que 2 SS flamands, c'était eux qui étaient les Gertion, c'était eux qui étaient chargés de nous battre, de nous bafouer. Quand je pense à ce gosse qu'on a enterré juste sa tête qui dépassait et qui nous obligeait à marcher dessus pendant que ce gosse appelait sa mère, écoutez, comment est-ce qu'on peut se livrer à des horreurs pareilles? De bijna 4000 gevangenen die er passeerden verbleven gemiddeld 3 maanden in het fort. De grote meerderheid kwam daarna terecht in Duitse werk- of concentratiekampen. En naarmate de krijgskans voor de nazi's keerde, namen de gruwel en de terreur binnen het fort nog toe. Honderden gevangenen werden gefusilleerd, opgehangen of ze stierven door honger, ziekte en martelingen. De dramatische historie van Breendonk, het kamp van de waanzin, vertellen we volgende week. Heel graag tot donderdag.